Ay, may kanong mas naman, parang kan. Ay mo, tuwat ka na na yung hospital. Nasuli ko magkanta baluan, may kanasin le, to sa yara, pat mabamay, man may kan ni. Anak, tutuklop sa at mo sa ay, para ano ko. Then, I was pious piyong rakad nuot at ampaw ko iti yate, te was up ta ni yate. Then, I was pious, wag po pang sa ati po pang sa computer, I was pious indoors. Nuot ampaw patan niya. So dat obviously kom ons groot skok nou. Ja, joh, zijn mijn jongens. Ik heb geskurkt dan, joh. Ik kan ze posten en dan club niet. Kom even eens en zeg maar, ik kan ze weg. Het gaat wel puat, waar lupek af en toen ze zo, die letterbox ze palen en zo in kassa. Dan hij leert waar. Buitekant no. Ja, joh. Sila, kom maar kan ik verloren. En ik rijd nog asem gehaald en alles in. Ik kan niet explain nga sa... Oh, ito. Alas at panakayo panikan.